Hello, welcome back to the Rock and Roll Sailor Journal. We're at Kafka tonight in Antwerp, Belgium for a world record attempt open mic starting tonight, Saturday, going on till Monday night. So it's going to be a rammer. I'm going to be taping some of the stuff, not all of it. It's a non-stop open mic, meaning poetry, spoken word, slam, stand-up comedy, music, everything that you can do on stage except for sex shows, we got coming here for next 3 days non-stop. So be cool. Oh, so simple can it say. It is precies zoals je zei. De winter is voorbij. Ik ben van jou. En jij bent stiekem ook van mij. Mag dit zo blijven gaan? Blijf jij maar in mijn keuken staan. Het zonlicht op je huid. Je kijkt me aan. Ik heb dit. Ik weet, we hebben alle tijd, want de dagen worden langer en de ochtend minder koud en de zomer is begonnen. Jij vraagt of ik van je houd. Ik ga verder met de koffie en de lucht is helder blauw. Zomer dankzij jou. Oh, zo simpel kan het zijn. Het is zoals een goed refrein. Niemand die zich afvraagt hoe het gaat. Het is precies hoe het moet zijn. We samen en ik kan niet slapen. Dan pak jij me vast. En als jij pijn hebt, blijf ik stiekem hopen dat ik dat stoppen kan. Zo simpel blijkt het dan. Er is geen sprake van een plan. Jij bent gewoon mijn man. Ik geef je alles wat ik kan. Jij doet dat ook. Zo simpel kan het zijn. Ik wil nog gewoon zeggen: vriendschap is meer dan een kogel waard. Wel, ik hoop dat je dat blijft zeggen, wanneer die koude loop u in de ogen start. Het is nu meer dan 10 jaar geleden. Ik voel me oud en maar vol leven nu, omdat ik toen, als 15-jarige zot, de dood heb ontweken. De moed zakte mij in de schoenen die aanvoelden als lood. Mijn vrienden leken verdwenen. Moeilijk om u te realiseren daar, van vrienden niks meer dan herinneringen zijn overgebleven. Dat wanneer het moeilijk wordt, zij als eerste
samen met de kracht in uw benen, de benen nemen. Droom in het heren, word op de hemel gezeten door nachtmerries van het verleden en karma kan echt uw kansen verkloten. Je oogst wat je zaait. En wanneer een vos passie spreekt en jij zijn woorden begint te voelen, wordt het dringend tijd dat je het hok verlaat. En vertrouw nooit op de boer wanneer hij en de vos aan hetzelfde vuur dansen. Kijk naar de klok die 5 voor 12 uur slaat en wordt wakker. Leef en erken je beperkte tijd en gelimiteerde kansen. Geniet van die 5 minuten, want voordat je het weet is de dood die voor je ogen staat. En is gedaan met de haan die koning krijgt. De feiten die ik probeer te schrijven mogen voor sommigen als fictie lijken. Lijkt soms te overdrijven, meegezogen door contradictie, door emoties verborgen tijden. Want je weet wat ze zeggen. Miserie komt altijd mee gezelschap. Het schiet wanneer het regent, dus geniet van de tijd van je leven. Voor het moment komt dat je deze regels hebt. Je kunt alleen je angst overwinnen als je daarmee wordt geconfronteerd. En nooit zeggen dat je hebt geleerd als je nooit hebt geprobeerd. Ik probeer het te begrijpen, maar het lukt me echt niet. Mensen lijken alsof zij gelukkig lijken, vullen externe ogen vol illusie. Mensen leggen hun zelfwaarde in de handen van anderen, wiens mening constant verandert en die smeken om hetzelfde. Logisch dat mensen niet meer weten wat geluk is, wanneer ze alleen bezig zijn met hun volgers te tellen. Negeren emoties die ons door God worden gegeven, poppen pillen van ontkenning om hun pijn te vergeten. Maar vergeet nooit dat geluk zonder pijn geen waarde heeft. Vergeet niet om jezelf te vergeven wanneer iedereen je vergeven heeft. En onthoud dat wanneer de dood komt en vandaag de laatste keer was dat je nog eens opstond, zijn eerste vraag zal zijn of je spijt hebt van het leven dat je hebt geleefd. Het is aan u of je mijn woorden negeert, maar ik weet wat ik zal zeggen. Want ooit stond ik oog in oog met de dood toen hij me de waarde van het leven heeft geleerd. I knew her, she was happy and then hurt. How it happened is a blur. She used to make the best jokes. Now all she does is close herself from everyone. She forgot how to smile. She has to know how to fight, 'cause what he did wasn't right. She's unhappy. Make her happy. Show her how to smile. Make her forget that night. She's unhappy. Make her happy. Show her how to fight, 'cause what he did wasn't right. I lost a girl a few months ago. She didn't find her way back home, but all she does is hope that the hurt is over. She's stronger than him. She forgot how to smile. She has to know how to fight, 'cause what he did wasn't right. She's unhappy. Make her happy. Show her how to smile. Make her forget that night. She's unhappy. Make her happy. Show her how to fight. What he did wasn't right. He killed the girl that night with his sweet and charming smile. She couldn't fight it. He touched and abused her, covered in her bruises. Now his love she refuses. I forgot how to smile. I have to know how to fight.
cause what he did wasn't right. I lost myself, no matter how I tried, I didn't survive that night. I'm unhappy, make me happy, show me how to smile, make me forget that night. Ik ben een artiest, beetje narcist-waïst. Dat is de tijdsgeest, ik heb dat zelf zo niet beslist. Ik stel mijn doelen alsof dat het van de moeders is. Ik heb het niet verboden, en het roeien licht boeit me niks. Soms klink ik alsof verstaanbaarheid wat moeilijk is. Ik schip er tussen boeien bitch en bekommernis. Troubadour van de bar naar de koer, ik hou haar kort, dat klinkt stoer. Dat is deel van het discours, stoer. Maar dat is het niet. Zoals gezang op een dikke beat. Viool maakt de piek van lyriek. Zoals mijn flow maakt een hit van bullshit. Ik stond geen jaren in de regen. Ik zong als ik het kon. Maar nu sta ik te rappen in de steppen op schoenen van karton. Bedankt, Wannes van de Velde. En aan iedereen, pardon. Ik heb geen rode draad, een rood hart, ik dwaal rond. Al van in de kindertijd dingen zien, dingen willen zijn, iller willen zijn, beats killen mijn beleid. Zo beroof ik nu de tijd van haar vrijheid, richting willen vinden, zoveel binnen ons bereik, benen bij de benen bij. Voorbij chillen, switch brillen, zet het op en kijk, zap. Billen die trillen en auto's tot gemottig zijn, zap, wat? Stop de potten, kijk, gast. Doe uw ding, zet uw in tot je trots op zijn, tot je rots en water zijn, praat met mij. Soms ben ik de zin zo kwijt dat ik lijk op de maatschappij. Ik ben consumptie en moderne slavernij, maar dankzij muziek verlaat ik mij. Zaligheid. Maar de stijl blijft geestig, want ik heb een geest die dicht, een beetje lucht tussen lucht en licht. Ik ontvlucht wat ik nuttig vind, altijd geduld en gemuggezicht. Ik verzucht tussen kut en pint. Morgen weer een dag en je weet dat een vlucht begint. Dus maak het niet te laat, ik speel schaak met de klok. Deze kok, ga niet met de kiekes op stok. Mijn kop te vol van toproddels tot verhalen van God. Piet Alexander Pushkin, ruim mijn boeken laden mij op, maken mij zot. Ik kwam thuis en ik laat het niet los, verzamel wat stof. Het wordt weggeblazen door tocht. Dus ik zing de kosmos, gas blaas op mijn jos. Doe ik raar, steek het maar op mijn job, eerlijk. Veel gezeik, geen problemen, snap dat. Dit is wat je krijgt als je blanke middenklasse laat rappen. Verwarrend gekankje. Een abstract vatje van alles. De rest mij enkel nog mijn mama te danken. Bedankt, hè. Dat weet je. Jullie mogen klappen.